Area of People, wat doen jullie? Nou, Area of People... Microdorpen, toch? Nou ja, Area of People maakt daadwerkelijk van gebouwen of multi-use omgeving of hele gebieden maken wij soort microdorpen. Nou, wat we zien is dat wanneer zeg maar, je klanttevredenheid, je ESG-doelstellingen en je ROI-doelstellingen overhalen, hè, dingen moeten leefbaarheid, je hebt duurzaamheid, je hebt betaalbaarheid, dan moet je in de keten gaan samenwerken. Ja. Dus wij brengen de belangen van de verschillende stakeholders, ontwikkelaar, de eigenaar, de vastgoedmanager, de wonen bij elkaar. Die organiseren we zodanig dat er zo zeggen, een soort van microdorp ontstaat. En je hebt gewoon meer cohesie nodig, meer betrokkenheid om echt zeg maar, gebieden te creëren waar sociale cohesie is. Waar mensen ook echt willen zijn, willen leven, willen wonen, ja. Willen alles willen doen eigenlijk. Betrokken bewoners zorgen beter voor je gebouw en je gebied. En dan gaan je onderhoudskosten gaan naar beneden, dat raakt direct. Ja. Nou, je ziet dat een hele communicatiekosten gaan naar beneden. Maar een gebied heeft een stuk veiligheid, maar ook klanttevredenheid. Als mensen die betrokken zijn, zijn ze ook tevredener.